Het Russische invoerverbod op producten uit de Europese Unie wordt massaal geschonden. Onder andere de Haspengouwse peren worden via een omweg door Wit-Rusland en Kazachstan nog altijd naar Russische winkels geëxporteerd. De Limburgse veilingen ontkennen formeel zaken te doen met Rusland, maar geven toe dat andere landen buiten Europa vrij zijn om Limburgse peren door te verkopen aan Rusland. De afgelopen weken duiken er vrachtwagens met Russische nummerplaten op bij de poorten van Haspengouwse fruitexporteurs. Ook vandaag. Het gaat om Litouwse en andere Oost-Europese transportbedrijven die Limburgse peren komen oppikken. De laatste maanden noteert dit fruitexportbedrijf een stijging met 15% naar voormalige Sovjetstaten. Deel van die vrachtwagens zullen ook de goederen naar Wit-Rusland rijden en naar Litouwen rijden. Die gaan niet rechtstreeks naar Rusland, nee. In Wit-Rusland zou er een nieuw herkomstcertificaat op de vracht geplakt worden, waardoor elke link met de EU wordt uitgewist. En het lijkt alsof de peren uit Wit-Rusland zelf komen. En Wit-Russische peren mogen Rusland wel in. De hele zaak ligt erg gevoelig. Veilingen zeggen dat ze leveren aan exporteurs. En wat er dan met de peren gebeurt, menen ze niet te weten. Wij proberen natuurlijk zo goed als mogelijk onze peren te vermarkten naar alle mogelijke bestemmingen, binnen Europa, buiten Europa, ook naar voormalige Sovjet-republieken. Dit is niet nieuw. Als de klant de lading aanvaardt, conform de overeenkomst die we met hem gemaakt hebben in het kader van kwaliteit en sortering, ja, dan heeft hij het product aanvaard en daar eindigt eigenlijk de contractuele aansprakelijkheid. Dit is in onze sector niet anders dan in andere sectoren. En wat jouw eindklant uiteindelijk met het product doet, daar heeft niemand in geen enkele sector, denk ik, zicht op. Het kan zijn dat bepaalde klanten in Wit-Rusland proberen van de situatie profijt te halen. Dat kan misschien kloppen, ja. Maar zelfs al zou het smokkelverhaal kloppen, dan is het slechts een pleister op een houten been. De fruitprijzen zijn tot 45% gezakt sinds het Russische importverbod. Onder normale omstandigheden gaan er per jaar 5000, 6000 vrachtwagens, dat zijn gigantische hoeveelheden, met peren naar Rusland. Mocht daar nu via welke weg dan ook enkele vrachtwagens toch in Rusland belanden, dan blijft dat een druppel op een hete plaat en blijven het de Limburgse hartfruittelers die eigenlijk de rekening van het Rusland-embargo betalen. Hoeveel peren er nog naar Rusland geëxporteerd worden, is niet duidelijk.